Deze derde aflevering van Dierentaal komt uit het knaagspoor in Ridderkerk. Dat betekent vandaag veel hamsters, konijnen, cavia's, kortom genoeg. Daarnaast ook een bezoekje aan de dokter. En houdt die blaffende tekkel Gijs nou eindelijk een keer zijn mond? Eerst maar eens knagen. Twee stoere heren en ze heten Coco en Chanel. Het zijn twee beertjes, dat wil zeggen mannetjesdieren. Ze zijn anderhalf jaar en ze zijn afgestaan. Waarom? Okay. Je zou het bijna niet voor kunnen stellen, maar vanwege de recessie. Okay, en wat voor baasje zoeken we dan? Ja, eigenlijk een baasje die de cavia's, lekker cavia's laten zijn. Ze zijn het liefst bij elkaar, en zodat ze elkaar kunnen vermaken. Lekker met elkaar kunnen spelen. Ze worden ook alleen maar met elkaar aangeboden, hè? Ja, het zijn groepsdieren. En dan moet je er ook voor zorgen dat je ze als koppel of misschien wel met meerdere tegelijk gaat houden. Want dan zijn ze in hun element. Dat kom je in de natuur ook tegen. Je zei het al, één konijn is geen konijn, dus vandaar dat we hier weer een koppel te pakken hebben. Een koppel, ja. Het zijn twee konijnen die we bij elkaar gaan plaatsen, want net zoals je zei, één konijn is geen konijn. Oké, okay, en dit zijn Snip en Snop. Snuffy en Snappy. Snuffy en Snappy, ja. Het zijn echte konijnen die je in feite hun eigen gang moet laten gaan. Aaien vinden ze tot daar aan toe, optillen. Vinden ze niet leuk? Nee. Nou, yes. Ik ben ze alweer kwijt. Snip, snap, snuf. In ieder geval, ze zoeken een baasje. Nou, neergestreken in de knuffelhoek. We gaan weer even terug naar Myrna, want die is de afgelopen twee weken natuurlijk bij Gijs geweest, de blaffende tekkel. Houdt hij nou eindelijk een keer zijn mond? Mijn naam is Myrna de Greef. Ik ben hondentrainer bij de Dierenbescherming Rijnmond. En voor Dierentaal kom ik bij de mensen thuis om het probleem met hun hond aan te pakken. Ik ben Sjede Blokhuis en ik heb twee honden, Dizzy en Reis. Het grootste probleem is dat ze heel erg blaffen als de bel gaat en als de mensen langslopen. Het is eigenlijk wel duidelijk wat het probleem is. En dat is eigenlijk hier die kleine donder, zeg maar. Die vraagt continu aandacht. Dus we gaan hem aanleren om naar zijn plaats te gaan bij de bel. Gijs, plaats. Plaats. Iedere dag oefenen. Dat ga ik ook meegeven als huiswerk. Iedere dag oefenen. Plaats. Ik hoorde bijna niks. Nee, kom verder. Ben je nieuwsgierig? Ja, zeker hartstikke het gegaan. Ik ben echt benieuwd. Toen ik net aanbelde, was het een stuk minder als een paar weken terug. Ja, dat klopt wel. En hij blaft nog wel, want het is tenslotte een tackle. Maar als ik zeg plaats, dan gaat hij naar zijn plaats en dan stopt hij ook met blaffen. Dus dat gaat hartstikke goed. Oké, okay. Dus het is goed gegaan van de week. Heb je veel geoefend? Ik heb best wel veel geoefend. Meestal gaat het goed, ook wel eens niet. Maar ja, hij is eigenwijs. Nou, ik wil het toch nog wel een keer zien. Dus als jij even wil zorgen dat iemand aanbelt, dan kan ik goed kijken hoe jij Gijs naar zijn plaats stuurt. Nou, dat is goed. Zal ik even mijn man roepen? Marco, kan je even aanbellen? Gijs, plaats. Zo is het braaf, zeg. Heel braaf. Nou, dat ging hartstikke goed. Ik hoorde hem nog een paar keer blaffen, maar hij reageerde heel snel.
eigenlijk al op jouw arm gebaar, dat hij heel snel naar zijn plaats ging. Je hebt hem netjes beloond, heel knap. Ja, en moet ik dit nu blijven doen? Of zeg je van nou, op een gegeven moment gaat hij dat vanzelf doen? Je moet het wel blijven doen, want het zit er nog niet helemaal ingebakken. Het is nog niet zo als hij de bel hoort dat Gijs automatisch naar zijn plaats gaat. Dat hoop je dat het ooit gaat komen. Maar je moet dus blijven oefenen en hem ook af en toe echt blijven belonen. Je ziet dat zo'n blafprobleem goed op te lossen is. Dat is natuurlijk, ze moet nog verder oefenen, het gaat niet vanzelf. Maar dat kan alleen maar als je ook zorgt dat de hond zijn energie kwijt kan buiten. Dus twee keer rondom de gracht, dat is niet voldoende. Dan pas mag je verwachten dat hij in huis rustig is, zoals Gijs. Nou, dat probleem is ook weer opgelost. Volgende week weer een nieuw probleem. Dan gaat Mirna op bezoek bij de angstige Raja. En ik moet afscheid gaan nemen van deze Mickey. Nou, jullie zitten hier nog wel lekker. Hoeveel uur zit jij hier nou zo per dag? Zo 2 uurtjes. Twee knuffeluren per dag? Ja. Nou ja, goed. Wij moeten weer gaan. Wij gaan naar de dierenopvang in Rotterdam, want daar staat een nieuw baasje klaar voor Brieze. Dames, heren. Kijk eens aan wie we daar hebben. Daar is hij. Een plekje waar iedere hond tegenaan plast. Henk, is het nou nog belangrijk om te weten waar mevrouw Krijgsman woont? Of eigenlijk liever gezegd hoe mevrouw Krijgsman woont? Ja, want het is natuurlijk niet... goed om een dergelijke hond bijvoorbeeld op een 3-kamerwoningetje 6 hoog zonder lift te plaatsen. Nou, het lijkt precies op uw huis. Ja. Nee, hè? Nee. Waar woont u? Hoe woont u? Deze week woon ik in een eensgezinswoning. Nou. Zoiets zou ideaal zijn, want bijvoorbeeld veel traplopen is voor een dergelijke grote hond eigenlijk een te grote belasting. Ja. Moet je zien te voorkomen. Hoe zit het met deze collie? Heeft hij dan nog ook ontzettend veel beweging nodig of zo? Of is het niet, is het gewoon standaard? Nou, dagelijks moet je minimaal 3-4 keer per dag lopen. Ja. Het liefst zo een half uurtje per keer. Dat heeft de hond wel nodig. En misschien u ook wel. Briezer is blij en gaat lekker met mevrouw Krijgsman mee naar huis. We hebben natuurlijk nog steeds Veertje, hè? De 9 jaar oude kater met voedselallergie. Ze is nog beschikbaar, zoekt een baasje. Goed, we gaan naar de dierendokter, Mini Max. Dit keer bij Angelina, een 3 weken oude pup die maar niet op zijn benen wil staan. Terwijl de rest van het nest het al lang wel doet. Het is wel een lekkere dikker. Te drinken doet hij wel bij mannen. Maar ja, het is allemaal nog niet volgroeid, hè? Bessie toch? Weet je, er is op deze leeftijd niet heel erg veel van te zeggen. Je kan wel dingen gaan verzinnen als heupdysplasie. Dingetjes die verkeerd kunnen zijn in het röntgen of in het wervelkanaal. Maar u voelt verder niet geks of zo? Nee. Okay. Nee, kijk, het belangrijkste is voor mij als ik zijn pootjes zo neerzet, dan trekt hij ze zelf naar voren. Dus dat betekent dat hij dat voelt en dat is een reflex, die zit daar gewoon. Voor de rest is er niet heel veel reflexen. Wat een lekker ventje. Nee, er zit gewoon kracht in die pootjes. De spiertjes ontwikkelen ook heel goed. Er kan echt wel van alles mis zijn, maar ik kan op dit moment nog geen röntgenfoto's maken. Want het enige wat je ziet is kraakbeen, groeischijfjes en dingen die er gewoon horen te zitten. Oké, bedankt. Goed, tot ziens. Dag. Zo. Danny en Elroy. En die komen voor een jaarlijkse prikje. Dat is goed. Kom je vindt? Kom even keeperen. Kom. Ja, oh, wat ben je een biggetje. Ja, hè? Laat eens even naar jouw ogen kijken. Hij zit wel heel goed in elkaar, hè? Ja. Alleen zijn bekje is niet zo. Kijk, dit. Kleine bobbeltjes al in zijn bekje. Daar ben ik niet zo blij mee. Oh ja, ik zie het. Oh, daar zit een kiste zelfs. Eet hij gewoon goed? Niet zo. Oké. Okay. Kom eens even, Vint. Ik wil heel graag weten hoeveel jij weegt. Niet wegrennen. 4,5 kilo. Dus hij eet gewoon prima. Hij valt geen gram af. Kijk. Hij mag weer terug in zijn mandje. Hoppa. Goed zo. Elroy, heb ik geen gewicht van staan. Elroy had laatst last van zijn gebit, hè? Hij krijgt helemaal van die vlekken, hè, rond zijn ogen.
en op zijn neus. Hou jij je voeten nou eens even bij, jongetje? Ik wil heel graag even in je mond kijken. Nou, maar aan heeft hij zijn voeten goed vast? Niks. Hij doet echt niks. Ja, daar, dat is het gat van zijn hoektand. Maar dat is niet zo gek hoor, dat het zo'n gat is. Het is al heel mooi aan het dichtgroeien. Je moet zien, daar heeft normaal een hoektand gezeten. En die hoektand die heeft een enorm lange wortel. Dus als die er een keer uit is, ja, dat duurt natuurlijk wel een tijdje voordat het helemaal dicht is. Maar het ziet er goed uit hoor. Hij lag er ineens uit. Ja, nou, dan moest hij er vanaf. Het gaat als een dolle tekeer, maar voor zover ik het kan horen is er niks aan de hand. Dat is hem. Gebeurd. Het zit weer op voor de mannen. Goed zo, ventje. Even kijken, 2 maal vaccinatie is het dan, hè? Wordt het €40 als ze niet zijn? 20? Ja, dank u vriendelijk. Bedankt. Nou, fijne middag nog. Dankjewel. Tot ziens. Tot ziens. Fijne middag. En we gaan nog even terug naar de dieren van deze week die een baasje zoeken. Je weet wel, de knagers. 2 konijnen en 2 cavia's. Komt-ie, hè? Zo, even uit de losse pols. Dit was Dierentaal. Tot volgende week.